Mooi kikkers. Ja, ik zie er een beetje anders uit. De cameraman kon eigenlijk dat ik er wat meer in oranje moest zijn. En dan heb je dat peekje ook nog. Nou ja, het moet wezen. De Koningsmarkt weer in het centrum van Veendam. En we gaan even op pad. Gelukkig niet zo vroeg. Dit keer is het 7 uur. Maar het is al leuk druk hier zo. We gaan eens even kijken hier zo. Waar is toen mijn kleed, joh? Ja, ik niet. Jawel, ik ben er mee bezig. Ja. Ja. Mijn dochter die wil dat grof verkopen. Ah. Ja, van wie is die handel dan? Toch niet van mij? Je neemt toch niet aan dat niet zo vroeg in bed, of wel? Ik stond hier om 12 uur vannacht. 12 uur? En ben je nog niet klaar met die kleden? Nee. Oh, dan, nee. Eerst strikken. Oh ja. Op de strikplaken. Ja. In de dreugen geweest, of was nee. Dat niet nodig? Nee. Het was al dreugen dus. Het was al dreugen, ja. Nou, we gaan eens even kijken wat hier allemaal te doen is. Dat maar even. Ja? Ja, ik wens jullie veel succes. Ja, dat lukt wel. Jawel, hè? Ja, ik ben goed de klas. Ik kan wel weer zijn op mijn hoofd, ja. Michael, gisteren, ik denk een uur of vier kwam ik hier al tegen. Ja. En ben je niet op weg geweest zeker? Nee, we zijn de hele nacht weer wakker geweest met een groot team. We hadden om 5:30 de eerste mensen al. Gisteravond, hè? Zo. Dus dan praat ik over vrijdagavond. 5:30 waren ze hier. En waren de particulieren of een... Particulieren, ja, die kwamen voor de vrijmarkt. We wouden een goed plekje, wouden overdek zitten. En vinden het gewoon heel gezellig. Ja. En je ziet dat steeds meer gebeurt, dat er steeds meer mensen komen. Ook voor de kinderen. Hè? De volwassenen gaan er staan voor de kinderen. Ja, vind ik alleen maar mooi. Ja. Het is een groot feest. Zijn er ook veranderingen dit jaar? Volgens mij is de opzet ietsje anders, of vergis ik mij? Nee, de opzet is in principe helemaal hetzelfde. Behalve het Venusplein is niet beschikbaar. Dat komt natuurlijk door de verbouwing van het geheel. En voor de rest is de opzet eigenlijk hetzelfde. De commerciële markt staat weer bij elkaar. En de vrijmarkt gewoon lekker door het hele centrum. Oké. En laten we hopen dat er weer mee is. Nou, het zonnetje schijnt. Dus, ja, Google vertelt andere dingen. Ja, maar je moet internet niet altijd geloven. Je moet gewoon in de lucht kijken. Nou, volgens mij, dat zit er goed uit. Ja, daarom. Hey, ik wens je een prettige dag. Dankjewel. Allright, dankjewel. Mooi, we gaan vanavond weer opruimen. Oké. Yo, mooi. Voor mij heb je er zin in, of niet? Altijd. Ja. Zeker als het gaat om onze G-atleten. Dat is een sportieve club. Die moet je optimaal steunen. Het zijn de beste atleten van de gemeente Veendam. Ja, dat klopt wel. Maar zijn jullie laatst nog in de prijzen gevallen, mis? Uiteraard. 24 gouden medailles. Nou, niet te weinig. Ja. En wat jouw functie met een vereniging? Ik doe een beetje begeleiden, trainen. Trainen? Ja. Ja, geweldig. Met een aantal mensen, niet alleen. Hè. Ja, vorig jaar stonden jullie ook. Hè, want het geld was, ja. Er waren toen voor de wedstrijden volgens mij. Ja. Begreep. Dus, doen we nu weer. Ja, een leuk plekje. Uiteraard. Ja, dus het weer is nou nog geweldig. En het blijft zo. De weergoden zijn ons goed gezind, okay. Denk ik. Ik hou je eraan. Oké. Okay. Hey, veel succes. Ja, dank je. Ja, even een leuk petje, ja. Ja, dankjewel. Ja, want ik vind die leuker dan. Dus, ja. Hoe laat was je hier al dan? Oh, nou nog niet zo heel lang, maar was daar vooral vroeg opstaan. We moesten nog wat dingetjes pakken en zo. Ja. Nou, ik hoop dat je snel wakker was. Ja. Oké, okay, hoi hè. Doei. Goedemorgen allemaal. Ik wens jullie een fijne Koningsdag met elkaar. Hebben jullie het koud? Een beetje. Ja, helaas wel. Goedemorgen. Goedemorgen. Zitten jullie lekker de knus erbij, ja? Ja. Ja? En vanmorgen zijn uit bed gestuurd of zelf uit bed? Uit bed gestuurd. Maar je niet. Ja. Maar ik neem aan, niet zo vroeg, of wel? Jawel, 11:55. 11:55? Ja. En hoe laat waren jullie hier dan? Kwart voor 7. Ja. Kwart voor 6. Ja. Kwart voor 6? Ja. En dit moeten jullie allemaal verkopen? Ja. We hebben al 4 dingen verkocht. Ja. En dat is allemaal spul van je moeder zeker? Niet van jullie, allemaal van jullie moeder? Van de hele familie. Van de hele familie? Ja. Ah, nou. Maar de boeken zijn wel van onszelf. Ja, en dan hebben we nog zelf boeken en dan hebben we nog En de Barbie-spulletjes zijn ook van ons. Mm-hmm. En dan hebben we nog een paar oude dingetjes en dat is van opa en oma. Opa en oma.
van zorgen. En al het geld bij jullie verdienen is voor jullie zelf? Ja. En heb je al een plan bedacht? Waar ga ik ermee doen? Of weet je ja, dat? Nou, wij zouden dus sparen voor een computer of een laptop. Daar ja. We hebben al heel veel geld daarvoor. En daarvoor gaan we naar sparen. En daar zitten we ook in de markt. En omdat het leuk is. In de markt? Ja. En ik wil graag andere kinderen ermee blij maken. Oké. Nou, ik wens je heel veel succes. Ja, dank je wel. Ja, oké. Kijk Gerard, de hamburgerkraam heb ik al gevonden. Nagels doen en een kleurtje 50 euro cents. Zo, hoe doe je dat? Ik doe gewoon een streepje zetten. Doe je dat vaker? Ja. Ah. Oranje streep, Gerard. Het is wel erg spannend volgens mij, of niet? Nee. Nee? Nou, veel plezier ermee. Bedankt. Vanmorgen waren wij hier om 7 uur. Het is nu 3 uur. En ja, ik had al dingen gelezen dat het weer roets op deze Koningmarkt in Veendam doet. Maar als ik zo om me toe kijk, dan is het lekker, gezellig, druk. Kom Gerard, we gaan weer verder kijken. Daar meneer. We gaan ons wel gedragen, hè? Die moet worden. Zeg eens. Gedragen is moeilijk voor ons, maar... Maar ik heb door je een hoop plezier, volgens mij. Bij hem hoop plezier. Ik heb altijd hoop plezier met Koningsdag. Ja, en ik las ook het weer wat slecht, maar wat bent u er zelf aan? Ik vind dat het weer wel meevalt. Ja, volgens mij hebben we heel veel geluk gehad met het weer. We hebben heel veel geluk gehad met het weer. En als het te warm wordt, dan is niemand ook, daar is ook niemand blij. Nee. Dus dit is het perfecte weer voor Koningsdag. En het is een grote drukte, volgens mij. We hebben het heerlijk druk. Ja. Dus u bent dik tevreden? Ja, we zijn weer dik tevreden. Oké, bedankt. Maakt het wel leuk van. En trouwens, dat mooi strikje. Gerard, we gaan nog even naar onze weerman die we vanmorgen hebben gesproken. Even kijken wat we meer kunnen verwachten van dit weer. Het weersberichten waren slecht, maar jij, volgens mij ben je een weerman. Want volgens mij heb je andere dingen verteld. Nou, en die komen er ook nog een beetje uit volgens mij. Ja, maar als je contact hebt met Jan Pelleboer, komt het allemaal goed. Oké. Kijk, en dat is op afstand, maar de hemeltelefoon doet het wel. Ja. Nou, dat is heel belangrijk. Ja. En je bent tevreden zo hoe het nu gaat? Ja, wij zijn tevreden. Voor onze G-atleten hebben we het goed voor elkaar, denk ik. We kunnen ze een plezierige dag bezorgen. Prima. En dat is belangrijk. Dat is zeker. Deze mensen komen de maatschappij al tekort. Ja, en ik wil je bedanken voor de geweldige weer. Ja, niks te danken. Oké, bedankt hè. Oké. De hamburgers ben nou warm, van morgen nog niet hè? Van morgen nog nooit. Nee. Ik heb hem 2 hamburgers gekregen. Wat niet betreft, ik heb 2 hamburgers gekregen. Prima, doen we dat. Dat smaakt. Dag Jan. Alle dagen met de kringloop aan het werken, of niet? Ja toch? Ja, steeds dat. 32 uur, ja. Dit is mijn eigen zaakje. Ja, hartstikke gezellig was toch? Dus ik blijf in de kringloop leven? Ja, ik blijf in de kringloop leven. Maar het is één keer in het jaar is dat mooi en gezellig. En dat vind ik het leuk. En ik heb het hartstikke mooi. Ik was gisteren, was ik hier al.
om 9 uur. Hele nacht hier lekker gezellig bleven. Hartstikke leuk. Nou, en, mooi begonnen. Nou, een beetje jammer voor het weer, maar ja, oké. Wat optimistisch, Wim. Ja, maar heeft het weer ook extreem invloed op de spanning gemaakt? Dat niet? Nee, ik vond het nou echt, ja, mensen, ja, natuurlijk, het merkt wel dat mensen een beetje meer zo schuilen. Ja. Maar toch, nee, ik vond het niet minder, nee hoor, ik vond het hartstikke leuk. En als ik over de verkoop ben, waren mensen dan een beetje koperig? Of? Ja, mensen ben wel, best wel nog wel koperig. Ze kennen natuurlijk niet overal, lekker in koop, maar nee, maar dit is heel gauw gewoon hoor. Dus je bent eigenlijk wel tevreden? Ja, ik ben wel weer tevreden, ja. Maar je mag ook niet denken dat je een miljonair wordt, nee. Hè? Maar het is gewoon, het is gewoon voor het plezier. Maar dat was minder goud gevouwen straks. Ja, ik ga mijn goud gevouwen weer weg. Ja, Jan, bedankt. Ja, oké, is gauw hoor. Hoi. Oké, hoi.